Hello. Hello. Hallo. Welkom bij deze gekke gestoorde video hier op Soft Games. Normaal gesproken upload ik alleen maar games en dat wil ik afschudden. Ik ga me eindelijk zelf weer vertonen samen met de mannen. Met de lange mannen. En natuurlijk deze avond, dit licht hier geven. Fucking straatlantaarn in je telefoon. Fucking straatlantaarn. Dat wordt hopelijk geen... Dat is overbelicht. Holy shit, wat is dat rode... Lensflare, hallo. Oh ja. Geweldig. Geweldig. Fantastisch. Niet te ver weg. Het ziet er hier. Nog wel... Sorry. We zijn uit eten. Ja, we hadden net gegeten. En pizza. Lekker tagliatelle. En ja, het duurt alleen lang voordat het dessert kwam. Dus dat zijn de service. Lopende chocoladetaartjes voor de win. De service van dessert zijn niet echt. Nee, maar ik bedoel, ze maken alle shit vers. Zo. Het is nog warm als je ze krijgt. Ja. Dus dat is wel mooi. Het duurt misschien lang, maar het is vers. Dat is wel mooi. Hartstikke mooi. En we lopen heen en weer. We lopen naar de boesboes. We lopen... De bush. De bush. De bush. De bush. De pisbush. De bush. De pish. De bush. De pisbush. De pisbush. De pisbush. Ah, maakt hem niet uit. Ach ja. Nou, eet lekker Edam. Ja. Veel gezelliger dan... dus ik vind dit hier eigenlijk veel gezelliger dan Middley. Ja, tuurlijk. Daar ik daar... bedoel, ik vind dit veel gezelliger dan Amsterdam op een bepaalde manier. Op zich, Edam... Ja, Edam heeft op zich wel iets. Ja, het is niet te groot, maar eigenlijk. Ja, het is... Maar inmiddels zijn we wel een fucking buitenwijk van Volendam geworden. Ik bedoel, er zitten hier nog. Eigenlijk misschien wel. Misschien 4 of 5 winkels. Kom op, zeg. Ja, ik bedoel, als je kleren wil kopen hier, dan moet je of naar Amsterdam, of naar Hoorn, of naar Volendam. Ja. Of Purmerend dan. Maar er zitten geen kledingwinkels meer in Edam. Ja. Helaas. Oh ja, ze wilden laatst ook de biep weghalen, hè? Echt? Ja. Of mij lijkt dat mijn biep weggaat. Eigenlijk, ik vind aan de ene kant vind ik het... Maar als ik er naartoe wil. Eigenlijk vind je dat ik officieel nog steeds een Edammer... Tuurlijk. Je bent hier opgegroeid. Ik ben nog steeds eigenlijk... Ja, ik ben eigenlijk... Het ligt hier... Hoeveel kilometer ligt... Ligt het Middley nou van 7 of zo. Ja, nee, minder toch. Minder. 4 of 5 kilometer of zoiets. Hemelsbreed iets van 4. Maar ik ben hier ook wel geboren en getogen, dus ik ben gewoon een Edammer. Ja, gewoon. Ja, dan zijn Teun en ik Amsterdammers, want we zijn in Amsterdam geboren. Ja, maar niet getogen. Nee, dat is waar. Dus jullie zijn eigenlijk... Amsterdamse stoepeskijten. Dus jullie zijn eigenlijk ook gewoon Edammers. Ja. Kaaskoppen, Edammers. Edammer kaaskoppen. Ja, ook al lust ik geen kaas, dus... Echt niet? Ik ben geen Edammer meer. Ik ben... Nee, ik ben... Nee. Okay. Sorry, ik werk op een kaasboerderij. Ik heb allemaal flauwe kaasgrappen. Dat is bij wijze van spreken mijn werk. Awkward silence. Ik vind het wel mooi. Inderdaad. Maar dit weer. Het is lekker. Ja, het is niet te koud. Nee, ja. Het begint al vroeg donker te worden. Ik ben benieuwd hoe laat het is nu. Simon. Jong. Tijd. Vaak het heel goed niet. En schieten. Het is bijna 9 uur. Hallo. Zo, 9 uur. Het is inderdaad al hartstikke donker. Dark. 9 uur. Yes. Nou, mooie verlichting natuurlijk. Duizend en mooi verlicht. Uiteraard. Uiterecht. Uiterecht. Utrecht. Utrecht. Dat is een mindfuck. Dat kan namelijk net zo goed uiteraard zijn als Utrecht. als je het zo evalueert van Utrecht. Uiteraard, Utrecht. Utrecht. Oké, we zullen het gaan weten. In 3, 2, 1. Oh! Jezus. En waar is het om niet te gaan dappen? We kunnen misschien een klein stukje even het
centrum. Ja. We kunnen dat even. We kunnen even. Geef. We kunnen even. Dat wordt het mooiste als iemand. Ja. Ga je dibben? Oh shit. Gaat. Dibben. Oh shit. Dibben. Dibben gaat fout, hè? Wat is je eerste indruk? Dat de overbodige druk op mijn Adamsappel niet heel prettig is. Dat je hebt te veel Uncharted gekeken, joh. Nekje. Oh. Nekje breken. Nekje breken. Lekker snap. Nou, wat we kunnen doen. Ik weet niet hoe lang de anderen even nog aan het natafelen zijn. Ja, natuurlijk. Eventueel kunnen we even gewoon een heel klein stukje even Edam in. Ja, eigenlijk zijn we in Edam, maar officieel. Blijven hier. Oké, nou ja. Het is wel chill. Officieel, ja, eigenlijk is dat. We gaan bij de 1. Simon, dat is letterlijk geen 1. Ja, officieel. En jongens, officieel is dat. Waar, bij die huizen begint dat. Officieel is dat het echte Edam. Ja, waar we nu op. Nee. Waar, ja, officieel hier eigenlijk. Ja, eigenlijk. Waar we nu op lopen zijn de oude stadsmuren. Ja, de wal. De oude wal. Maar niet. Nee, niet. Ik bedoel, alles wat in Amsterdam op wal eindigt, dat is een oude stadsmuur. Ja, dat is zo. Ja. Ja. It's true. Ja. Yes. Wie citeer ik hier? It's alleen, true. Alleen, ja. Donald motherfucking Trump. You are fake news. Zo. Mooie verlichting. Ja, alleen zie je. Naar wie wordt dat. Nou, wie zou die verlichting gemaakt hebben? Als dat. Zo weten dat het, dan wordt het. Zou dit dan gesponsord kunnen worden, hè? Wil je heel graag dat ik een keer een nek breek? Ik doe alleen rondjes. Jezus. Ik heb geen neusje. Ja, ik heb mijn voorhoofd spieren getraind. Jongens. Er zijn. Nou, het gaat niet echt helemaal. Oh, Jezus. Nou, ondertussen, hoe gaat het bij de eentjes? Elleboogje en de ballen, ja. Zijn er nog eenden of is het. Of zijn het plastic. Of zijn het soms plastic flesjes? Hoeveel was het uit de weer 7000 delft, hoor? Of zijn het soms plastic flesjes of zo, wat daar. 5700. Ik zie daar in de verte een. Ik heb een eend gespot, jongens. Ja hoor. Een eend gespot. Waar is de eend? We hebben een eend. We hebben een eend gespot. Eend gespot. Rocket launcher. Maar op zich is hier wel. Ik weet niet. Zou dit nat zijn? Ik ga even zien. Ik zou het. Nou. Target destroyed. Op zich is. Hier is op zich al een fijne plek. Hier. Ja. Dit gedeelte van Edam. Dit is zo fucking nostalgisch voor mij. Hier gingen we altijd met onze vroegere oppas eentjes voeren. Ja, dit is niets veranderd. Ja, in ik ging ook. 12 ja, jaar. Ik ging ook wel eens met mijn moeder vroeger. Ja. En ook eentjes voeren. Ja. Dat was ook op deze plek. Hier zit ook letterlijk de enige ene van Edam of zo. Nee. Oh nee, bij de balkhaven ook. Bij de kaasmarkt ook. Ja, dus. Komen daar de kaas. Daar komen toch op dat plein komen meestal duiven, toch of niet? Reigers. Ja. Oh. Daar zaten reigers. Die waren echt vreemd. Nou, eigenlijk voornamelijk in Amsterdam, op het, hoe heet het, op Damplein, daar zitten veel duiven. Ja, vreselijk. Ja. Maar in Amsterdam zitten overal duiven. Je moet oppassen dat er niet op je hoofd wordt gescheten, want anders ben je nog lang niet. Je weet dat een pijnlijk onderwerp is voor mij, aangezien ik een keer door een duif op mijn kop ben gescheten. Echt? Ja. En de meel heeft de eten afgepakt. Dat is waar. In Engeland gingen we fish and chips eten op het strand. Ja? Ik was mijn vis kwijt aan een fucking meeuw. Die kon letterlijk zo op af. Kaap! Hop, weg vis. Nou, wat een dief. Wat een dief. Het is in. Meeuwen. Ach, meeuwen zijn toch. En. Het is nu. 9 uur. Het is 9 uur. Simon de Heerser met het NOS-journaal. Nou,
Als het... Op zich klinkt het best wel aan de ene kant met dit. Als je erover nadenkt, met die stilte en met dat het al een beetje donker is, dan klinkt het echt. En die klok klinkt het best wel creepy eigenlijk. Nee. Het hangt er vanaf. Als nu opeens overal alle lampen uit zouden gaan, het helemaal donker wordt, dan is het creepy. Ja. Ook in de huizen, hè? Ja, gewoon overal opeens helemaal donker. Motherfucking stroomstoring. Is het eerste wat ik dacht. Dan, wat ik dan zou denken, zeg maar. En als je dan opeens van alles hoort, dan stel eng. Dat is fucking eng. Als je gewoon opeens daar in de bosjes wat hoort. Gekraak van takken, wat zou het zijn? Daar in de bosjes geritsel van takken. Ik denk een fucking kat of een vogel. Daar tenminste. Als het ik daar spreek zou zijn, je wel. Als het daar zou zijn, zou het iets anders zijn. Maar dit... Als het daar zijn, ja, als het hier zijn. Zijn, ja, het is, nee, het is te klein voor een groot dier. Een groot niemand dier? Zegt ook dat een groot dier iets. Moet zijn. Okay. Wat voor een dier zou het dan zijn? Nee, het kan een moordkat zijn. Het kan een moordhond. Het kan een moord... Een dolle hond. dolle hond, wie weet. Dolle hond, die zijn best wel fucking eng trouwens. Jij hebt ook eng. Hondse dolle honden. Ja, het kan... Weet je, er bestaat een... Een verband prachtige tussen vetter, wat ze in hondsdolheid en wat ze in films zombies. Er staat een ja, maar verband ik bedoel, tussen. Er gaat toch wel een zombie-apocalypse plaatsvinden. Niet in dat? De definitie van zombies die we kennen. Zombies zijn overleden personen die weer opgestaan zijn uit het graf. Dat is wetenschappelijk onmogelijk. Dat hangt eraf. Tenzij er een of andere Zoals, fucking bij. Ze zijn nu ook bezig om ratten die te oud worden weer. Jong te laten zijn. Dus. Ja, maar dat is niet iets dat dood is weer levend maken. Het hangt vanaf. Het tast je zenuwstelsel aan. En dat is ook het geval bij hoe ze dat bij zombies. Oh jezus. Licht. Licht in de duister. I'm gonna die. Licht in de duister. We are fucking in the dark. Wat? We are vampires. Stel een love story. Hey, jongens, hier zit een. De eend zit stil. De eend. Eend gooi een tak naar zijn hoofd. Snipers prepare. Of deze lokken. Fire in the hole. Weet je wat ze wel eens in. Nou, ik had het in ieder geval in uit het Suske en Wiske album, hè? Mm-hmm. Dat heette geloof ik de Witte Uil. Ja. Daar zat zo'n Chinees met zo'n lokvogel. Lok eend. Ja. In het water. Maar ik bedoel, Suske en Wiske is gewoon geweldig. Ja, zeker weten. Maar meest, de korte video duurt nu al. De korte video, ik ben een leugenaar. Ik heb gelogen. Wat je kort vindt. Als je normaal iets van een uur opneemt, weet dan je, is het best ik vind streams. Ik vind, dat is nog niks vergeleken met een dag. Ik vind 2 uur stream al kort. Ja? Ja. Vrije tijd heb jij, want ik game al ik leg het uit buiten de video, ja. Hè? Zeg maar, ik bedoel, ik gamede in de vakantie ongeveer 2 uur per dag of zo. Meer dan 2 uur per dag misschien. Het is schokkend. Jongens, het is schokkend, want hoe lang ik game, dat ze... Jongens, hoe lang ik game... Nou, dat is het even een... Wat ik moest zeggen, dus buiten de opnames door, hè? Ja. Hoe lang die gamede? Ja, oké. Dat we nu en dan. Zo nu. Wat voor een staatsgeheim. Een staatsgeheim, inderdaad. Degene die het vertellen wordt ogenblikkelijk. Ik ben benieuwd, zal het me lukken? Is het mogelijk om heel makkelijk in één keer te kwatten in de vuilnisemmer? Ik weet niet. Mis. Okay. Oh, misselijk zat. Dat ik faal. Oh, zoals jij faalt. Hij staat er zo op en hij faalt. Oké, het is weer helemaal uit de hand gelopen. Nou, jongens, we gaan weer terug naar het licht. Want, ik stond ook. Ja, de schoenen zijn toch zo zwaar. Korte video moet denk ik afgesloten. Wacht even, ja. Afgesloten. Wat? Huh? Jee, nog een feest. Heel erg kort. Jezus, ik zie eruit als een fucking vampier of zo. Joh, je moet vinden hoe ik eruit zie. Moet je ik zie er echt uit als Two-Face of zo. Eén schaduwkant. Als je die gezichten zo kijkt, ga nog eens zo. Simon, kom jij nog eens tussen? Dan zo op gelijke hoogte, zeg maar. En Teun daar. Dit doet me denken aan dat ene... En nu is hij alleen mijn neus. Dit doet me denken aan Mount Rushmore.
Wouter en Sjoerd. Oh my god. Jezus. Ik denk dat ik wel weet hoeveel jij kent. Mount Rushmore, dat is gewoon letterlijk een... Jongen. Ja. Oh, dan ben ik in haar. Jongen, ja, kun je het... Rushmore, dat is... Nee, ja, dat zijn die drie beelden. Ja, in de berg, die president, hè. Ja. Kun je het... Oh, god. Je kunt het blauw op mijn sweater weer zien. Jongens, kun je het al voorstellen? Wij ons hoofd in een berg. Dat zou wel een idiote prank zijn. Prank gaat fout. Beeldhouw, prank gaat fout. Oh. Nee, dan moet je gewoon een beeld van jezelf in het museum zetten. Dat en die... Dat is al gedaan. Nou. Really? Door wie? Wie denk je? Sterk. Heel goed. Prachtig. Wat nog apart is, zijn wij drie, ons hoofd en Merlijn. Oh. En Merlijn. Oh. Maar wie maar... Jezus. Ja. En terwijl ik dan net heb gezegd, jongens. Fuck off. Het gaat natuurlijk weer fout. Natuurlijk. Sorry. Help me. Joh, ging het een beetje? Hij was eigenlijk gaan. Oh, dit was te lachen. Ja. Waarvan dat ik zei dat ene moment dat... Weet je, dat ik zei buimtje op dit leek. Ik ben echt bang dat hij nu in mijn nek komt of zo. Oh. Nou... Oh. Hey jongens, inmiddels al 2,5, ik denk ongeveer 1,5 jaar geleden misschien. Ja, het gaat maar niet door, hè? Het gaat maar door. Ik weet niet, is dit zeker agressie voor je? Oh, mag dit wel op YouTube, hè? Ah, oh, ja hoor. Oh. Omdat het, ja, qua okay. Ja. Met dat... Point taken. Ik wil mijn arm nog kunnen gebruiken. Jezus. Met dat gedoe op YouTube. Ach, dat het kindvriendelijk moet zijn, hè? Ja, maar als je gewoon zegt in je video. Dat... Dit moet je. YouTube kijk, ik sta echt zo, kijk. De plek waar mijn ogen zitten, dat is gewoon helemaal zwart. Dit is gewoon fucking Bohemian Rhapsody, dit. Kijk, je ziet de ogen niet... Als je je camera iets hoger houdt, dan zeg maar, weet je zo, met je gezicht naar beneden. Ja, dan ja. Is dat gewoon Bohemian Rhapsody. Hadden we alleen nog... Alleen maar neus. Ja, kijk nog, jongens, je kijk. Je ziet alleen maar mijn neus. Nee, je Top. Moet zeg maar een soort van holle oogkassen. Oké, dit ziet er nog best wel creepy uit dan Bohemian Rhapsody. Ja, nee, oké. Ja, maar dan moet je zo'n rode gloed erin editen. Is dit zo spannend? Oké, nu... Ik heb... Oké, ja. Ah, fair use, bitch. Jezus. Ik ben wel goed in Limbo, niet zo goed. Ja, dit is inderdaad wel een hele korte video. Heel kort. Heel kort. Maar ja, dat maakt niet uit. Ik moet gaan afsluiten. Ik denk het ook zo, maar... voordat de lol... Ik denk dat zolang we nog lol hebben, hè? Kom, Kijk. Dat is eng. Die gekke lantaarnpaal natuurlijk ook. Ja. Dat doet me denken dat... Er zit een lamp in en daar hangt een theater. Dat lijkt me ook zo'n soort lantaarnpaal die Suske en Wiske wel eens voorkomt of zo. Daar moest ik heel erg om lachen dat Lambiek of zo, dat die ineens een lantaarnpaal naar beneden trok. Zo een. Ja. Die hem de grond in. Het kan. Simon, ga er nog één klimmen. Nee, fuck niet. Waarom niet? In de baan. Nee, natuurlijk niet. Een camouflageboom, haha. Ook die heb je. Hij burgt me weer. Oh, godverdomme. Ja, het stinkt hier inderdaad behoorlijk. Nou, naar de bush, hè? Ja.